Daarover Beatrice de Graaf aan tafel, hoogleraar geschiedenis in Utrecht. Hartelijk welkom. Dank u wel. U verzorgde onlangs die prestigieuze Huizinga-lezing. En Huizinga die maakte dus de aanloop mee naar de Tweede Wereldoorlog in de jaren 30. Wat zou hij vinden van deze tijd? Deze somberheid, die oorlogsdreiging waar we voor gewaarschuwd worden. Nou ja, wat hij schreef over de oorlogsdreiging in zijn tijd is dat hij zegt, het allerergste is dat de regels die vanaf de middeleeuwen zijn opgebouwd om de beschaving te handhaven, want daar schreef hij altijd over, cultuur, beschaving, middeleeuwen, die regels, die worden weliswaar altijd met voeten getreden, maar de regels zijn er nog. Maar we leven nu in een tijdperk, schrijft hij dan, 34, 35... dat de beginselen zelf bij het grofvuil van de geschiedenis zijn gezet. Het is zo ver gekomen dat het systeem van het volkenrecht niet langer als beschaving wordt erkend en dat we terugzakken tot onder het niveau van archaïsche cultuur en terechtkomen in volstrekte gewelddadigheid. Ja. Nou, dat vond hij ervan. Ja, Deze dat tijd. is nu... En wat Huizinga ook doet, en hij citeert daar dan in ook Augustinus, eigenlijk moet je naar leiders kijken, naar wat voor grondhouding, wat voor deugden in de klassieke Aristoteliaanse zin ze eigenlijk verspreiden. Want dat is uiteindelijk het enige wat hoop op de toekomst geeft, als dat goed zit. Deugden. Ja, Dat is de definitie van een deugd van Aristoteles is dat je genoeg slimheid hebt om te handelen volgens een hoger doel. Ja. Dus niet alleen dat je mooie idealen hebt, maar ook dat je in je handelen dat doel kunt nastreven. Nou, Die deugden, ja. ja, de 4 van Aristoteles zijn inderdaad beheersing, rechtvaardigheid, wijsheid en moed. Ja, oh ja. En Plato had daar ook nog vroomheid bij. En dan die eerste 4, en dan komen er nog 3 bij. En Augustinus benoemt hij dan ook, dat is geloof, hoop en liefde. Ja. En die tezamen zijn in de 6e eeuw de 7 kardinale deugden geworden. En kardinaal duidt erop dat dat het scharnierpunt is van het handelen van mensen in de publieke ruimte. Dus als je zo